Even een mededeling. Vanwege griep gaat de lange uitzending van vanavond niet door. Vandaag deel 13 van de serie over geheime elektronica. Waarschijnlijk niet zo'n lang deel als gisteren, maar je weet het nooit. In deel 12 ging het over de NLJD, een apparaat om PN-overgangen van halfgeleiders te kunnen detecteren, om zo afluisterapparaten te kunnen vinden. En verder de manier waarop de CIA hun bugs onzichtbaar maakt voor de NLJD. Vandaag gaan we wat dieper in, om te beginnen, op die afluisterapparaatjes zelf, die in het Engels soms met bug worden aangeduid en soms met wire, met name in het Amerikaanse taal subdomein. Ik gebruik ook die woorden maar. Een bug hoeft niet per se te verwijzen naar een apparaat. Het kan daarbij ook gaan om een manier om de microfoon van iemands smartphone te gebruiken om hem of haar af te luisteren. Dit kan tegenwoordig ongemerkt en het blijft bijvoorbeeld ook gewoon werken als er een telefoongesprek gevoerd wordt. Als gesproken wordt over een wire, dan gaat het vaak om mensen die voorzien worden van microfoontjes, bijvoorbeeld om personen die hen vertrouwen bepaalde uitspraken te laten ontlokken die zo kunnen worden opgenomen. Het fenomeen is vooral bekend uit Amerikaanse politieseries en de term wordt ook vooral gebruikt in het kader van politiewerk. Het gebruik van afluisterapparatuur levert veel sappige verhalen op dan de techniek ervan, dat kan ik alvast om te beginnen vertellen. Een vermaard voorbeeld is bijvoorbeeld dat van Salon Kitty in de Berlijnse wijk Charlottenburg. Het betreft hier niet bepaald een kapsalon. Salon Kitty werd opgericht in het begin van de jaren 30 in Berlijn. Het was het, zeg maar, Jap Jum van Berlijn van die dagen. Het was een luxe, zeg maar, etablissement waarvoor alleen de rijksten zich de luxe konden veroorloven. De salon werd door SS-generaal Reinhard Heydrich en zijn adjudant Werner Walter Schellenberg overgenomen. Dat was aan het begin van de oorlog. De bedrijfsleider bleef de oorspronkelijke eigenaar, door om het woord maar bij de naam te noemen, hoerenmadam Kitty Schmidt. En het plan was om Duitse hoogwaardigheidsbekleders en hoogbuitenlands bezoek en diplomaten met alcohol en de daar werkzame vrouwen ertoe te bewegen dat ze geheimen zouden onthullen en hun echte meningen bekendbaar zouden maken over nazi-gerelateerde onderwerpen en personen. Tot de opmerkelijke cliëntele behoorde bijvoorbeeld nazi-propagandaminister Joseph Goebbels, de Italiaanse minister van Buitenlandse Zaken onder Mussolini en schoonzoon van de dictator Gelazzo Ciano en de SS-generaal Heydrich zelf. Voor het doel werd het toch al luxueuze pand door de SS nog verder opgetuigd naar de hoogste stand van luxe van die dagen. De actie van de overname is vergelijkbaar met infiltratie, zoals dat tegenwoordig ook al gebeurt. Maar Heydrich dacht waarschijnlijk dat het een goed idee was om de hele tent dan maar over te nemen. De 9 kamers van het bordeel werden voorzien van een grote hoeveelheid afluisterapparatuur, met in de kelder van het pand een ruimte waar in totaal 5 medewerkers permanent transcripties opschreven van wat er zoal besproken was. Want de opnameapparatuur in die dagen die was kennelijk nog niet voldoende goed om die hiervoor te gebruiken. Dit ondanks dat de bandrecorder een uitvinding van Nazi Duitsland is. Niet alleen de ruimtes zelf moesten worden opgekalevaterd. Net na de overname begon de SS te zoeken naar jonge vrouwen om in hun nieuwe business te gaan werken. In een circulaire waarboven in het Duits top secret stond, vroeg adjudant Schellenberg de administratiekantoren in Berlijn om hulp. Het profiel voor de functie luidde als volgt. Gezocht vrouwen en meisjes die intelligent, meertalig en nationalistisch zijn ingesteld en bovendien die man gek zijn. Gezocht weer een vrouwen en meisje die intelligent, meersprachig, nationalistisch gezind en verder manstol zind. De Berlijnse Sittenpolizei, de zedenpolitie dus, arresteerde tientallen prostituees en kozen daar de meest mooie en voor het andere geslacht meest aantrekkelijke dames uit als potentiële agenten om in Salon Kitty te werken. Ze kregen vervolgens een opleiding, bijvoorbeeld in het herkennen van militaire uniforms met bijbehorende rang en hoe ze de conversatie konden brengen op de geheimen waar het uiteindelijk allemaal om begonnen was. In het etablissement werkende meisjes die kregen dus niet te horen van de overal verstopte microfoons. Ze moesten zelf na iedere ontmoeting ook een rapport schrijven van wat er was besproken. De dames kregen ook nog te horen hoe ze de mannen het best ter wille zouden kunnen zijn. Het meest opmerkelijke van de zaken kwam naar voren uit later onderzoek van historicus Paul Roland, die vaststelde dat de vrouwen die de bezoekende leden van de nazi-elite vermaakten, zonder uitzondering gerespecteerde vrouwen waren van de High Society van Berlijn, die voor hun bijdrage ook niet betaald kregen. Alle waren keurig getrouwd met mannen die er in financiële zin goed bij zaten.
Aan eigenares Kitty Schmid werd verteld dat ze haar bedrijf gewoon voort moest zetten alsof er niets veranderd was. Met dit verschil dat ze een speciaal boek had met daarin 20 meisjes. Een boek dat ze alleen aan bepaalde klanten moest laten zien. Er was een soort wachtwoord. Als een klant zei ik kom uit Rotenburg, dan moest Schmid het speciale boek laten zien. Naarmate de oorlog vorderde nam het aantal klanten steeds verder af. In juli 1942 werd het pand gebombardeerd door de geallieerden en ging het bedrijf in een ander pand door. Binnen een jaar na het bombardement besloot de SD het project weer te verlaten. Schmid mocht vervolgens haar bedrijf voortzetten, maar ze mocht over de kwestie verder niet praten, want anders dan kon ze represailles verwachten. Schmid hield woord, ook na de oorlog. Ze stierf in 1954, 71 jaar oud, zonder ooit iets te hebben verteld over de identiteit van haar voormalige werknemsters uit het speciale boek. De Oost-Duitse Stasi maakte ooit een schatting van het aantal afgeluisterde gesprekken in het bordeel. Ze kwamen op 25.000. Zo goed als alle vastgelegde gesprekken zijn vernietigd of anderszins verloren gegaan, ook al omdat ze na de oorlog hun belang verloren hadden. Bordeel, geleid door zoon en dochter van Schmid, bleef bestaan tot in de jaren 90, waarna er huisvesting voor asielzoekers in werd gevestigd, wat snel weer tot een sluiting leidde vanwege protesten uit de buurt. Oké, volgende keer weer een technisch onderwerp. Ja, ik heb vandaag ook nog een micronatieverhaal. Ik zal dat toch niet iedere dag doen, maar ik heb er nog eentje. Guantanamo Bay is de laatste jaren grotendeels bekend vanwege de detentie daar van gedetineerden, CQ, geïnterneerden die gevangen werden genomen tijdens de oorlog tegen het Taliban-regime in Afghanistan. Guantanamo Bay is niet een afzonderlijk land, maar wat de meeste mensen niet weten is dat het feitelijk ook geen deel uitmaakt van de Verenigde Staten. Guantanamo Bay is een grote natuurlijke haven die onderdeel is van de staat Cuba. Sinds 1903 echter heeft de VS de territoriale controle over een gebied rondom de baai van 116 vierkante kilometer, ongeveer 46 vierkante mijl. De controle over het gebied werd geregeld in het Cubaans-Amerikaanse verdrag van hetzelfde jaar 1903. Het verdrag regelde dat de VS door het huren van de haven de totale jurisdictie en controle over het havengebied zou krijgen, dat is ingesloten door de omliggende heuvels, terwijl Cuba wel de uiteindelijke soevereiniteit van het gebied behoudt. De huur of lease van het gebied werd geregeld op basis van een al wat ouder concept van een zogenaamde 99-jaren lease, waarbij 99 jaar niet letterlijk moet worden genomen. Het betekent slechts langer dan een mensenleven. Het is een constructie die vaker bij dit soort dingen wordt gebruikt. In het geval van Hongkong, waar dit bijvoorbeeld ook gebeurde, nam China de 99 jaar echter wel letterlijk. En omdat het Verenigd Koninkrijk daar toen uiteindelijk mee instemde, kwam daarmee in 1997 een einde van het beheer van het Verenigd Koninkrijk over deze kroonkolonie. In het geval van Guantanamo Bay regelde een herbevestigend verdrag in 1934 echter een verlenging van het gebruik van het gebied onder dezelfde voorwaarden door de VS zonder verdere einddatum. Volgens de voorwaarden van het verdrag evenwel mag het gebied alleen worden gebruikt voor het laden van kool en dus kolen en voor de marinebasis, niet voor commerciële doeleinden. Op de marinebasis is echter wel de laatste decennia ruimte verhuurd aan McDonald's, een restaurant van de Subway-keten, een gecombineerde Kentucky Fried Chicken en A&W en verder een Pizza Hut en een Windjammer-restaurant. Door een aantal partijen, waaronder geleerden in het internationaal recht uit de VS, wordt daarom gesteld dat het laten opereren van deze enige fastfoodrestaurants op Cubaans grondgebied een overtreding vormt van de oorspronkelijke verdragsregels. Het hadden de eigen keukens van de basis moeten zijn die het eten voor de manschappen verzorgden. Niet voldoen aan de regels, zo regelt het verdrag, houdt in dat het verdrag zal worden beëindigd. Het is echter niet waarschijnlijk dat de VS hierom uiteindelijk straks het gebied zullen verlaten. Een interessante historische kwestie vond plaats in 1959 toen Fidel Castro met zijn aanhangers de kapitalistische dictator Batista van het eiland verdreven en zelf de macht in handen namen. Volgens het verdrag uit 1934 moet aan de Cubaanse handelsschepen de vrije passage door de baai worden verleend. Het noordelijk deel van Guantanamo Bay is gewoon in Cubaanse handen. Verder moet het leasebedrag van $2000 in gouden munten jaarlijks aan Cuba worden voldaan. Echter, het was alleen de eerste cheque ten tijde van het Castro-bewind die daadwerkelijk geïnd werd. Waarschijnlijk was dit op basis van een fout gemaakt in de chaotische nasleep van de revolutie. De Verenigde Staten zien echter in deze betaling de erkenning door het regime van de geldigheid van het verdrag. Alle cheques die sindsdien zijn binnengekomen, die overigens zijn uitgeschreven aan de sinds de revolutie niet meer bestaande thesaurier-generaal van de Republiek, die liggen naar verluid nog altijd ongeïnd ergens weggepropt in een la op de werkkamer van de aanvoerder van de revolutie. Ja, toen ik dit schreef was hij nog in leven.
Na de Cubaanse revolutie werd in eerste instantie alle autoverkeer in het land verboden. Cubaanse werknemers die er een baan hadden, zijn echter ook daarna gewoon blijven werken op de Amerikaanse marinebasis. In de jaren 70 werd het de Cubanen helemaal verboden om nog werk op de basis te hebben. Dit verbod was echter niet van toepassing op de mensen die daar al een baan hadden. Het is bekend dat rond 2006 er nog altijd twee oudere Cubaanse werknemers dagelijks hun gang door de poorten vanuit Cuba naar hun werk op de Amerikaanse basis maakten. Ondanks hun verschillen door de jaren heen sturen zowel Cuba als de VS elkaars vluchtelingen keurig terug als zij van het ene restgebied naar het andere proberen te gaan via het grenshekwerk tussen Guantanamo Bay en het grondgebied van de Cubaanse staat. Tussen Cuba en de marinebasis was ooit het op één na grootste mijnenveld, ik zei dat eerder al, op het westelijk halfrond. Deze was er door de VS aangelegd, maar president Clinton gaf in 1996 opdracht voor de verwijdering ervan. Het gebied wordt nu op soortgelijke wijze als aan de Mexicaans-Amerikaanse grens gebeurd, bewaakt door bewegingsdetectoren en geluidssensoren. Daily Minutes zijn dagelijks vanaf ongeveer 1900 uur te beluisteren. De uitzending wordt een dag later om 10:30 ochtends herhaald. Alle mail is welkom op het adres x@xdv.me. Dat is ook te vinden rechts bovenaan de webpagina van de uitzendingen www.pa0ete.nl. De Daily Minutes toont iedere dag weer aan de hand van schokkende voorbeelden hoe een hobby mensenlevens kan veranderen. De internetfaciliteiten en studiohardware voor Daily Minutes worden gesponsord door 70MHzShop.nl. 70MHzShop.nl. En microfoon naar retour. Even een mededeling. Vanwege griep gaat de lange uitzending van vanavond niet door.